Ja? Ah, zo lekker likje. Hé? Ah. Ga je in mijn zak zitten? Ga je de muis zoeken? Ga de muis zoeken. Nou. Doe maar niet. Vrouw zit heel wat op te nemen, zie je dat? Die denkt dat ze een camera van de muur heeft. Ah, lekker likje. Daisy. Deze? Dat is het foutje. Ja, daar. Daisy.